En nu? Je boom is geplant. En nu komt de nazorg. Wat ga je de komende tijd doen om te zorgen dat die boom hetgeen krijgt wat hij nodig heeft? Het belangrijkste is water. Deze boom heeft 3 jaar de tijd nodig om te kunnen gaan groeien in de grond en zich happy te gaan voelen in de omgeving waar die staat. En als het nou een hele droge zomer is, zijn wortels zijn nog niet zo ver gegroeid dat hij zelf al water uit de grond kan trekken. Dus is het verstandig om bij droge perioden de boom water te geven. Nou, dat kun je heel simpel doen door een emmer te pakken en 3 keer in de week even water te geven. Als het heel droog weer is en heel warm, dan kan het water ook verdampen. Nou, daar kunnen we ook wat anders voor verzinnen. Om te voorkomen dat het verdampt, kun je de boomspiegel, en dat is het stukje rondom de boom waar je water op geeft, afdekken met snippers. Ik gebruik wat oude snippers. Die kunnen ook wat beter water vasthouden. Een soort spons. Die snipperlaag die doe ik niet te dik, want anders verstik ik de bodem weer. En dat is ook niet goed voor de boom. Dus zo heb ik een laag die het verdampen van het water tegengaat. En waardoor het water beter bij de boom blijft.